tropische stranden. Bekend als de One Happy Island. Rijke cultuur. En niet te vergeten, what we all love. Heerlijke eten. Jammer genoeg ben ik, laat me even op Google kijken. 7903 kilometer ver van het eiland met 365 dagen zon. Rotterdam Ahoy. Ja, dat is waar je op 24 maart dezelfde gevoel kan krijgen alsof je op Rome bent. Een dag waar je de Arubaanse cultuur en eten kan ontdekken. Met optredens van artiesten zoals Zion, Ataniro, Irsai, Claudius Philips en Oreo. En nog veel meer. Like en share deze video en maak kans om een Aruba Dag Festival ticket te winnen. 24 maart, Rotterdam Ahoy. See you there. Nostra Topa.